En daar sta je dan, 2-2. Lijkt me gemengde gevoelens na afloop, klopt dat? Ja, zeker. Aan de ene kant denk je dat je hem hier vandaag kon winnen. Aan de andere kant denk je dat je ook wel blij moet zijn met een punt. Omdat je staat natuurlijk 2-1 achter de laatste 10 minuten. Dus dan ben je blij dat je 2-2 maakt. Eigenlijk geef je 2 echte kansen weg, 2 doelpunten. Dat mag eigenlijk niet gebeuren. Ja, eigenlijk niet eens. Die eerste goal is volgens mij Slecht wegwerken. ja, slecht weggewerkt. Komt hij zo voor zijn voeten en die andere moeten we gewoon beter verdedigen. Dus daar moeten we wel naar kijken. Ja, is jammer. Dan hebben we 2 kansen gehad. Precies wat je zegt. Wij hebben genoeg kansen gehad denk ik om meer te scoren. Dus dat is zeker wel een domper. Ja. Ja, jij scoort zelf wel. En met jouw schot, er zat volgens mij een hele hoop frustratie achter dat het niet helemaal lekker liep. Want je knalde hem keihard achter de keeper. Ja, ik weet niet. We hadden het gevoel dat we meer konden. En ook als je kijkt naar de kansen. Dan is het heel jammer dat je hier gewoon met 1-0 achter staat. Het was heel onnodig en dat zat wel een beetje in mij. Dat het telkens net niet lukt in de eindfase. En dan valt die bal voor je voeten en dan denk je gewoon van ja, ik schiet er gewoon keihard in. Ja, je hebt je plekje gevonden op het middenveld. Je lijkt de concurrentieslag gewonnen te hebben. Dus voor jou ook zelf denk ik heel fijn. Ja, zeker. We weten natuurlijk vorig jaar niet heel veel wedstrijden gehad. Of tenminste, ja, Te weinig. te weinig. Dus nee, dat is zeker lekker als je vertrouwen krijgt. En dan ga je zien dat je ook lekker gaat spelen. Ja, het viel me wel op, jullie spelen heel veel hoge ballen, eigenlijk de hele wedstrijd. Terwijl ja, met die Gianni heb je natuurlijk geen geweldige kopper. Ja, wat was het idee aanvallend? Want het is natuurlijk ook voor jullie heel erg zoeken zonder Polkadon bijvoorbeeld in de spits. Ja, nee, ja, het was wel de bedoeling om te voetballen. Dus dat is wel iets waar we naartoe moeten kijken. Ik denk dat de tweede helft wel wat meer voetbalde. Dus dat ging wel beter. Maar ja, eerste helft voornamelijk alleen maar lange ballen. Ik moet zeggen dat hun ook wel goed druk zetten. Waardoor wij bijna geen opties hadden. Maar ik vind dat wij met onze kwaliteiten dat we gewoon rustig moeten blijven en dat moeten kunnen uitspelen. Dus dat is zeker een punt waarin we moeten verbeteren. Ja, toch als je zegt 3 wedstrijden gespeeld, ongeslagen. 1 of 2 gelijke spelen is eigenlijk helemaal niet zo slecht, hè? Nee, zeker. Tuurlijk, vandaag wilden we winnen. Maar als je kijkt naar het spelverloop, als je de laatste minuten 2 en 8 staat, dan ben je gewoon blij dat je toch nog die punt, dat je toch nog iets eraan over hebt gehouden. Dus zeker, ja. Ja, en Vechlus zit ook in het team. Dat hebben we al eerder gezien tegen Almere City, maar nu ook. Ik bedoel, jullie blijven knokken. Geef je niet op. Nee, zeker. Ik weet niet of jullie Danny Buijs een beetje kennen. Ja, vertel eens. Nou ja, ik denk dat je bij hem niet half in de duels kan gaan. Dus Vechlus zit er zeker wel in, ja, zeker. Je kunt hier op door. Ja, zeker. Nee, hij verwacht gewoon dat je 100% gaat met alles. En daarin moet je gewoon niet verzaken. En dat is normaal dat hij dat verwacht. Dus Vechlus zit er zeker in, ja. Inigo, a draw at the end. I think a little bit of a strange game at the end. What is your opinion after it? Yeah, I think that in general we were better than them. I think we create more chances than them, but we were not efficient. We didn't score, and I think in that way they were much efficient than us. The few chances they had, they score. So, in one way, it was, in my opinion, good behavior of all the team. Really good fight because we were 2 times behind in the result, and we were able to fight back and change the result and draw. But on the other hand, also our feeling is that we compete really good and maybe we deserve a little bit more. But Yeah. Do you think you had the better chances during the match? yeah, of course, I had one against one really clear. I don't remember a lot of chances of them. I think they were really efficient. They arrived on our box like 2 or 3 times and we conceded 2 goals. And on the other, in their goal, we arrived a lot of times. We could score also in the last minute. We put the ball a couple of times on their box and we had chances. So yeah, I think in some way it's a good point because we fight back from 2 times under the result behind them. But yeah. In the first half, from the sideline, it looked like you were searching a new striker, of course, Gianni as a striker. You in a new role from the right side. Yeah, was it hard finding the right place, the right players? No, I think all the attacking players of the team, we are able to play in different positions. It's also one of our strengths. We prepare really good the game during the week, and I think we communicate between each other really good, and we occupy good spaces in their back, and we were quite good in that situations. Yeah, you had a great chance at Feyenoord. You didn't score. You had a huge chance again today. You didn't score. Yeah, coincidence.
There are moments for strikers that they are more lucky, and in Go Ahead there was 1 month that I score almost with everything. Every time I touch the ball, I score. It's true that this year I had quite good chances in the beginning of the season, and I'm not scoring, so I'm not worried. I'm worried when I don't create the chances. In the moment that I have the chances, it's just be efficient, be relaxed, and not stress and score. And I think if I still creating these chances, I will score early. So yeah, I just need to keep working. Yeah, 3 games on, still undefeated. That's still a positive side. Yeah, I think we are fighting really good. It's the 3rd game. We didn't draw yet. We had to draw away in both games, tough games. Here is Excelsior artificial grass, completely different to what we are used to. And in Feyenoord, that it's in the Kuip, that it's really good stadium against the winner of the last year. So I think good results. Also, in some moments we could have more points maybe. If we are efficient, as I'm telling you, scoring goals, maybe we could have some more points. But I think that the season is so long, so we just need to keep working, as we are doing, fighting for each other as a team, as we are showing. And I think we are a really difficult team to be beat. Danny, tevreden met een punt? Dubbel. Ik denk als je 2 keer terugkomt van een achterstand, dan ben je daar heel tevreden over. Dat betekent dat het team karakter heeft getoond en er is in blijven geloven. Over de hele wedstrijd heb ik het gevoel dat wij hier hadden kunnen en misschien wel moeten winnen. Dat is inderdaad een dubbel gevoel, want de eerste helft heb je eigenlijk complete controle en loop je eigenlijk tegen een rare tegentreffer aan en 1 kans, 1 doelpunt. Dat is heel vervelend. Ja, geen rare tegentreffer, gewoon een slechte tegentreffer. Omdat ik vond dat we in die fase, een minuutje of 1,5, 2 minuten, niet doen wat we moeten doen vanuit onze organisatie en vanuit onze taken. Dat doen jongens niet expres. Die denken de beste keus te maken in het veld. Maar dan krijg je een kettingreactie omdat iedereen gaat reageren. Dus daar moeten we van leren, want dat is zonde. Zeker ook omdat je denkt de eerste helft al een goal zelf had moeten maken. Maar oké, dat gebeurt ook in voetbal. En dan hebben die jongens het gedaan wat ze moesten doen. En dat is in de tweede helft zo reageren. Ja, waar ben je dan wel het meest tevreden over na afloop van je ploeg hebt gezien vandaag? Een aantal dingen. Het karakter. Maken 2 goals in uitwedstrijd. Ze zijn erin blijven geloven. Op 1-1 bleven ze spelen voor de winst. Op 2-2 bleven ze spelen voor de winst. Dus daar ben ik heel positief en daar ben ik heel blij mee. Ja, je moest natuurlijk voorin een beetje puzzelen met Gladoni wegging. Je hebt Tijani in de spits gezet. Eerste helft was zoeken, denk ik, ook voor bijvoorbeeld Ishakoub. Ja, de nieuwe rol, nieuwe posities, dat heeft ook tijd nodig, denk ik. Zeker, en wedstrijdritme, afstemming met elkaar. Dus dat zijn een aantal factoren die allemaal van invloed zijn. En vaak zie je dat gedurende een wedstrijd de ruimtes groter worden om te gaan voetballen. Dus ik moet zeggen, dat hadden we zeker beter kunnen doen in fases de eerste helft. Aan de andere kant denk ik dat we onszelf tekort hebben gedaan door met een 1-0 achterstand de rust in te gaan. Want dat was niet nodig conform het spelbeeld. Dat wij niet de perfecte eerste helft zouden spelen. Dat had ik ook wel verwacht en ingecalculeerd. Omdat een aantal jongens op een andere plek gaan spelen en nog niet in deze samenstelling hebben gespeeld. En een aantal ook nog lang niet op hun topniveau zitten qua wedstrijdfitheid. Ja, een prachtig doelpunt van Belkier, de 2-2. Je zag het gaatje. Ja, heel vrij doelpunt. Scoren bij je debuut, kan niet beter. Nee, superleuk voor die jongen. Want kijk, hij heeft het zwaar gehad in de voorbereiding. Maar het is een hele fijne jongen om mee te werken. Heel zelfkritisch, werkt keihard. En dan is het leuk om te zien in de afgelopen 7, 8 weken dat die jongen stappen maakt. Ja, vandaag mag hij erop. Ja, hij is geweldig ingevallen, los van die wereldgoal. Maar hij viel ook gewoon heel goed in. Hij zorgde er echt voor dat wij een impuls kregen als team. En dat is waarvoor je uiteindelijk invalt. Om het team te helpen en om het sterker te maken. En dat heeft hij gedaan vandaag. Dus een enorm mooie beloning voor hem. Alleen oké, hij mag hier even van genieten. Maar vanaf maandag weer een nieuwe week en dan moet hij weer doorbouwen. Hoop je dat je tegen Ajax een spits hebt die eindelijk 90 minuten kan spelen eigenlijk? Wij hebben tegen Ajax geen spits die 90 minuten kan spelen. Tenzij ik een jongen als Noslin, Cordoba daar neer gaat zetten. Want dat zijn jongens aanvallend die ondertussen op wedstrijdfitheid 90 minuten zitten. Maar eigenlijk alle andere jongens eromheen zitten nog niet op 90 minuten, ook volgende week niet. Alleen het voordeel in het voetbal is natuurlijk dat je tegenwoordig 5 spelers kan wisselen. Tot slot dan even, er komt een spannende week aan, denk ik. In die zin, de transfermarkt gaat dicht. Ja, wat verwacht je nou? Verwacht je nog iets wat uitgaat? Is er iets concreets? Of ja, vooral waar jullie mee bezig zijn nog? Want Lazetić is gekomen, weten we. Staat er nog meer op de rol wat jou betreft? Ik hoop het.
Ik verwacht zeker dat er misschien ook nog wel 1 of 2 jongens weggaan. En Balo? Ja, Oumaro, dat was ook de reden waarom hij er vandaag niet bij was. En dat geeft hopelijk de ruimte om nog 2 of 3 jongens erbij te halen. Ja, ik bedoel, het liefst hoop ik dat we op de flanken aanvallend nog iets erbij krijgen. Waardoor je ook in zo'n wedstrijd soms op het einde nog verse krachten kan brengen. Want ik moet je zeggen, Tiani en Inigo, ja, die hebben alles gegeven. En dan is het soms fijn als zij ervoor gezorgd hebben dat de ruimtes groter worden of dat een tegenstander ook vermoeid is. Dat je soms nog een verse kracht met vergelijkbare kwaliteiten kan brengen. Maar oké, dat gaan we afwachten. Ik weet dat Americo daar alles aan doet. Maar de club moet ook kijken naar de situatie wat verantwoord is om te doen. Dat is wel 3 wedstrijden gespeeld, nog ongeslagen. Op zich is het ook helemaal niet zo slecht natuurlijk. Een goede start denk ik. Qua punten. Ik ben daar heel tevreden mee en ik denk ook niet dat wij deze 5 punten dat die gestolen zijn of whatever. Dus daar kunnen we heel tevreden mee zijn. Alleen ik heb net ook bij anderen gezegd, voor nu is dit goed genoeg. Voor de komende periode, en dat moeten wij met ons allen beseffen en dat doen we denk ik ook wel, moeten we nog een paar tandjes erbij gaan zetten en doorontwikkelen. Om ook in de komende periode gewoon de punten te blijven pakken.